Hoi, leuk dat je kijkt bij deze nieuwe video. In deze video ga ik echt iets super leuks doen. Ik ga namelijk dressuurles doen en misschien is dat helemaal niet zo speciaal. Maar ik ga dit keer niet op King doen en ook niet op Gabba doen. En dat ik het niet op Gabba ga doen heeft enige uitleg nodig. Ik heb het echt super koud, dus ik zet heel eventjes mijn camera weg, dan kan ik het jullie even uitleggen. Dus ja, ik ga hem even wegzetten. Zo, ik verzorg Gabba eigenlijk al best wel eventjes niet meer. Dat had verschillende redenen. Ik vind het wel heel erg jammer dat ik niet meer met Gabba les en rij überhaupt. Dus vandaar dat ik op zoek ben gegaan naar een nieuw verzorgpaardje. Ik zal even aan haar voorstellen wie het is. Het is een Merrie weer. En ze is echt super knap. En dit is eigenlijk de allereerste keer dat ik echt op haar ga rijden. Ik heb wel eens een keertje voor de graf heb ik haar uitgestapt of zo, maar verder nog nooit echt op gereden. Dus ik ben nu bij mijn eigen kast om eventjes mijn cap en mijn laarzen te pakken. En dan ga ik er zo opzalen. En dan heb ik zo meteen les met Evelien. Nou, dit is dus Luna. Luna is een Friese Merrie. Ik weet niet precies hoe oud ze is. Dat zou ik nog eventjes een keertje na moeten vragen. Maar ja, ze is echt ontiegelijk knap. Dit was een Nederlands dekje dat ik kon vinden in de kast. Het is een geel dekje. Dus ja, ze ging nog een beetje verstopt. Dus ik weet niet of het helemaal lekker loopt met mijn blauwe broek. Maar dat maakt niet uit. Het gaat erom hoe we straks hoe we rijden natuurlijk. Dus wij zijn bijna klaar met opzalen. Ik heb er echt super zin in. Dus ja, dit is dus Luna. Nou, om mijn allereerste rit op Luna te beginnen, ga ik natuurlijk als eerste stappen. Of als ik nou op King stap of op Luna, maakt in principe natuurlijk niet zo heel veel uit. Het begint natuurlijk met stappen. Hier was ik heel erg aan het zoeken wat ik precies met mijn handen moest doen. Eve zei dat ze eigenlijk heel zacht in de hand was. Dus daar ging ik ook van uit. Maar ze zei wel dat ik er niet passief op moest gaan zitten. En niks met mijn handen moest doen. Ze zei, je weet hoe je moet rijden. Dus rij gewoon zoals je normaal rijdt. En toen kreeg ik er iets meer door toen Eve dat zei. Dat ik dacht, oh ja, gewoon blijven rijden. Niet te voorzichtig doen. Want ik kan af en toe heel voorzichtig opeens gaan rijden. Terwijl dat best wel zonde zou zijn. Dus ja, daarom hebben we op het begin best wel eventjes wat langer gestapt. Zodat ik even kon voelen hoe ze was. Dus Eve zei, laat haar misschien even stilstaan. Dan kan je er ook even goed voelen. Dan hoef je nou niet allemaal te zorgen dat de tempo goed is. Maar probeer het ook eventjes stilstaand. En toen zei ze, ja kijk, zie je Britje, kan het gewoon. Alleen je moet het ook doen als je gewoon aan het rijden bent. Nou, na het stappen gingen we natuurlijk draven. En dit was echt zo gek voor mij. Want ik had natuurlijk een dressuurzadel met enorme wrongen. En ja, ik vond het zo, het zat echt heerlijk. Dus ik ga nu gewoon een paar rondjes draven. En hierin moest ik dus heel erg zorgen dat Luna wel netjes aan de teugel liep. En niet te diep, maar wel opgericht. En dat ik in ieder geval heel erg mijn benen eraf deed houden. Dat was voor nu echt super belangrijk. Wat je Luna hier zag doen, is dat ze heel erg haar hoofd opeens naar beneden schudt en een beetje trekt. Dit is echt gewoon van, ik ben boos, ik wil het niet, dus ik ga vervelend doen. En dat is dus iets wat ik heel goed moet negeren en niet op moet reageren.
natuurlijk, buiten dat je alleen maar rondjes rijdt in een bak of voltes, is natuurlijk ook super belangrijk dat we ook wat figuren rijden. Dus ik ga hier een aantal keer achter elkaar een gebroken lijn rijden. Waarbij Luna dus weer netjes oprecht moet lopen, ik mijn benen eraf moet houden en netjes mijn figuur moet rijden. Tussendoor is het natuurlijk ook weer belangrijk om heel even te stappen. En hier gaan we ook daarna gelijk aangaloperen. Hierbij is het belangrijk dat ik haar eerst onder mij een beetje heet maak. Dus dat ze een beetje onder mij zit te dripsen, zodat ze graag weg wil. Hierdoor komt ze dus netter van de plek af en kan je beter van start gaan in je galop. En wat Luna super moeilijk vindt, is om die sprong heel erg te houden in haar galop. En daar zijn we daar ook heel hard aan het werken. En ook in de galop gaan we ook weer wat gebroken lijnen rijden. En ook wij springen nog steeds wel eens verkeerd aan. Ik had eigenlijk wel, zoals je ook op de video ziet, goed rechterbeen. Maar ik gaf blijkbaar ook met mijn linkerbeen ook ver naar achter. Waardoor ze dus in een contragalop aansprong. Daarna heb ik haar natuurlijk gelijk weer teruggenomen en heb het nog een keer gedaan. En toen ging die wel goed. Zo, ik wilde nog eventjes vertellen natuurlijk hoe mijn les ging toen ik klaar was met het rijden van Luna. Toen is Eve best wel snel weer weggegaan, want die moest nog even door. En mijn moeder had het best wel koud. Dus ik heb Luna nog een minuutje of 10 even lekker uitgestapt. Daarna heb ik haar terug op stal gezet, even naverzorgd en alle spullen even lekker opgeruimd. En voordat ik Luna ben gaan rijden heb ik King zijn slobber alvast gemaakt. Dan kon het alvast lekker weken. Dus mama had het alvast aan King gegeven. Toen hebben we dus eigenlijk de laatste spullen opgeruimd en toen konden we eens eigenlijk naar huis. Toen ben ik lekker even met mijn moeder naar de McDonald's geweest. Dat hadden we wel verdiend. Dus ik wil nog even zeggen en aan jullie vertellen hoe het rijden nou ging. Dit was de allereerste keer dat ik echt op Luna heb gereden. Volgens mij heb ik dat aan het begin van de video wel verteld. Ik heb er wel eens een keertje uitgestapt, maar nog nooit dat ik echt heb gedraafd, gegaloppeerd. Dat was echt de allereerste keer. Ik vond het echt heel leuk en ik vond het eigenlijk, al zeg ik het zelf, best wel goed gaan voor de allereerste keer. Dus ja, ik ben er echt super blij mee en ik hoop dat ik dat natuurlijk mag blijven doen. En waar we dus vooral aan gewerkt hebben, maar dat heb je natuurlijk al een beetje gehoord bij de voice-over, is ik heel erg aan mijn houding, dat ik goed recht moet zitten, benen lang laten en van mezelf afrijden. Dus niet de hele tijd mijn handen zo naar me toe houden, maar echt... ja, wegsteken, zeg maar. Want bij King bijvoorbeeld is het totaal anders. Bij King moet ik heel erg bij me houden en vanuit hier losmaken. En bij Luna is het juist, die moet zelf haar hoofd op een plek houden. En jij moet je oefeningen gaan rijden. Dus dat was wel even heel erg wisselend voor mij, maar wel echt super leuk. Dus ik ben echt super tevreden. En wie weet komt er nog wel een video over Luna. Heb je nog vragen over Luna of zo? Ik zeg, zet ze vooral hieronder. En het is vandaag 28 november. En ik heb vandaag al 261 abonnees. En het gaat de laatste tijd echt super hard. Dus dat vind ik echt heel erg leuk. Dus ben je nog geen abonnee? Abonneer je dan zeker even op de rode abonneerknop hieronder. Dan mis je namelijk niks meer van mij. En als je zelfs op het belletje drukt, dan krijg je zelfs een melding van mij. Mocht je echt heel graag naar mijn video's willen kijken. Nou, vond je het nou ook zo'n leuke video als ik het vond? Zeker dan dat duimpje omhoog. En dan zie ik je heel graag bij de volgende video weer. Doei!